Dan gaan we naar de vierde klasse C. Lin speelde ook op kunstgras een toetswedstrijd. Veel wedstrijden afgelast dit weekend, maar die ploegen die kunnen beschikken over het kunstgras. Die kunnen natuurlijk gewoon voetballen. Een van die ploegen is Lin en die ontvangen vandaag Roosteren. Beide ploegen terug te vinden in de middenmoot van de vierde klasse C. Roosteren staat gaat hoger op de ranglijst, maar het is Lin dat de eerste kans van de wedstrijd kreeg. Want dus de keeper van Roosteren, Joep Meeuwissen, dat zich bijna verslik in de lange bal. Maar uiteindelijk de bal veilig in de arm had. Dan aan de andere kant een uitbraak van Roosteren met John Vochten. Vochten schiet de bal veel langs. Ondanks dat ook Sergio de Mand nog in kwam lopen, maar daar werden niet bereikt bij de tweede paal. 2 waarschuwingen dus alvast gegeven en een leuke aanvallende pot verwachten voor dan ook. En we zien opnieuw Lin in de aanval en het wegwerken van de kant van Roosteren. De bal wordt dan opgevangen, maar kan niet overgenomen worden en Lin blijft in balbezit. En dan een keer het shot van afstand. En een prachtig doelpunt. Lin komt op voorsprong dankzij Giovanni Swemers. Dit maar een keer van afstand probeert. De bal stuitert nog een keer recht voor zijn voet op. En dan is hij een uithal. Niet te stoppen voor keeper Meeuwissen van Roosteren. Nog een keer van afstand. De bal daalt mooi. Keeper zit er nog wel aan, maar kan de bal niet meer van richting veranderen. En dus komt Lin op eigen veld op voorsprong. Dan weer Roosteren met de combinatie. Niet goed doet verdedigen. Overgenomen door Jules Stoffels en dan neemt de bal met. Kan zelf de ruimte maken voor het shot en dat gaat nog maar net over. Prima mogelijkheid voor Roosteren. En dat was Albino de gelijkmaker. In de herhaling zien voor wie weinig dat het scheelt. En een corner voor Lin dan. Bal draait gevaarlijk voor, maar kan gepareerd worden. Bal blijft dan een beetje hangen. Kan misschien maar weer eens het afstandsshot komen en dat is helemaal niet verkeerd. Prima poging was dat van Rob Weijers, een van de verdedigers van Lin. Dit is ook van afstand kan zitten. 1-0 is de ruststand en we gaan kijken naar beelden uit de tweede helft. En Roosteren is nog altijd op zoek naar de gelijkmaker. De combinatie is goed. Alex Alijnen, lang een balbezit, maar dan de prima diepe bal op de doorgelopen John Vochten. En daar komt keeper Jules van de Veer van Lin prima uit. Hij heeft nog niet heel veel te doen gehad deze wedstrijd, maar nu voorkomt er toch door goed uit te komen de gelijkmaker. Roosteren wordt sterker in die tweede helft. Lin komt er niet echt meer aan te pas. En daar komen nu kansjes aan. Het afstandsshot gaat net neven. Poging was van Ivo van Helden. En zo bleef het dus heel lang 1-0. Maar er komen meer kansen aan. Want opnieuw is Roosteren in de aanval. En daar is John Vochten weer. Vochten kan doorlopen. En nu scoort er. Daar is de gelijkmaker van Roosteren. Die hing al een tijdje in de log. En nu is het raak. En de spelers van Roosteren willen snel de bal halen. Ze denken dat er nog meer in het vaat zit. Ze zijn volop aan het aanvallen in die tweede helft. Keeper Jules van de Veer kansloos op de inzet. En 1-1 op het scorebord. Even later dan opnieuw de aanval van Roosteren. En daar valt de bal zomaar weer voor de voet van Sergio de Mand. En met de knie mikt hij de bal over. Raakt daarbij ook nog de keeper van Lin. Maar de treffer is het niet. Geen doelpunt voor Roosteren. En dus niet de voorsprong. De tijd tikt dan langzaam weg. En zo lang is er niet meer te spelen als Lin er een keer uitkomt. Balveld voor de voet van Danny Hiers in de knoetel. En dat doet dan dit. 1-2 voor Lin. Dit hij niet eens meer verwacht in deze fase van de wedstrijd. Bal wordt hoog ingebracht. Kan verdedigd werden. Maar neem eens heel dan rekening met de inkomende Danny Hiers. En die holt verwoestend uit. En eens op een sloef de bal. En de keeper van Roosteren, Joep Meeuwissen, kansloos. En dan staat Lin nog binnen op voorsprong. En dan is er wel nog het blessuretijd over. En die wordt er bijgeteld door de scheidsrechter. En we zitten al diep in blessuretijd. Als Roosteren het nog één keer mocht proberen. Pakken ze nog een puntje, dat is de keeper. Aan de bal overgewerkt. En dan wordt er gevlagd voor buitenspel. En dan is ook de aanval voorbij. 2-1 op het scorebord. En we horen het eindsignaal. Lin pak verrassend 3 punten tegen Roosteren. En klimt weer een beetje op de ranglijst in de vierde klasse C. Roosteren onfortuinlijk vandaag.
Robert, in de tweede helft maakt Roosteren de gelijkmaker. En dan weten ze niet wie snel dat ze de bal uit de goal moeten halen. Ze dachten hier nog te kunnen winnen. Ja, en heel speelt er wel, ja. Ze willen eigenlijk zo snel mogelijk weer de 2-1 maken. Maar ik denk dat dat voor het geduld hebben bewaard eigenlijk. En ja goed, een gelijkspel waren ze in mijn oog wel terecht geweest. En dan je dan de beslissende bal maken, prima. Dus dat is zeker de 3 punten in de thuis, ik vind prima. Ja, het gaat dus toch wel de gelukkige winnaar vandaag. Ja, als je heel emotioneel maken, een fantastische 1-0, dat is goed. De tweede helft, ook door de Weencups, weer moeilijk in het voetballen toe eigenlijk. En op het laatste systeem heb ik omgezet. Van de 4-3-3 naar het 4-4-2. Ja, dan op zo'n tegen hij eigenlijk. Ik kan echt niet meer doen, om zo te zeggen. Dus eigenlijk de gelukkige winnaar, maar ja, wel 3 punten. Ja. Belangrijk in deze fase om 3 punten te pakken. Ja, absoluut, zeker. Ik denk deze fase van de competitie waar ze 3 punten waren nodig. Ik geef zo'n langzaam stapje naar de middenmoot. En ik denk, ja, gezien de competitie dat voor hoe Van Hoe stond, dat ook de rechte plaats is. Dankjewel. Oké.